Sinds 2 maanden ben ik erachter gekomen dat ik geen idee heb hoe dat moet. Dat merk ik ook bij de mensen om me heen. Dus daarom ga ik vandaag langs bij Hans de Borst. Hij is zijn dochter verloren tijdens de MH17-ramp. In de hoop dat ik eigenlijk mijn nieuwe gevoelens wat beter kan verklaren. Dankjewel dat je met mij in gesprek wil gaan. Graag gedaan. Doe ik graag. Ja. Je bent 8 jaar geleden je dochter verloren bij MH17. Hoe heette je dochter? Elzemiek. Elzemiek. Elzemiek de Borst. 17 jaar was ze en ze woonde voornamelijk bij mijn ex-vrouw. En ze was met haar moeder en het gezin, dus met haar nieuwe man en zoontje van 10, op vakantie. Zou ze gaan naar Maleisië. Ja. Rond toch 3 weken. Wat was ze voor een meisje? Elzemiek was een rustig figuur. Dat was meer eentje die de kat uit de boom keek. Wel slim. Denk je wel eens na over waar ze nu zou zijn? Ja, en wat ze zou doen. En ik heb nog elk jaar, spreek ik met haar 5 vriendinnen af. Mm-hmm. Gaan we eten. En dan zie ik in hun allemaal mijn dochter. Ook bescheiden meiden die inmiddels afgestudeerd zijn. En die zijn dan 25, 26 met vriendjes bezig. Of met gezinnen bezig, bijna al. Maar dat vind ik dan mooi om te zien. Ja. En dat doet mij wel goed, dat hun leven gaat door. Maar ze hebben ook wel trauma's opgelopen met dit. Ja. Dat waren dikke vriendinnen destijds. We hebben natuurlijk allebei iemand verloren wat onwijs in de media terecht is gekomen. Zou je het achteraf liever anoniem willen hebben ervaren? Of vond je die media-aandacht ook weer heel prettig? Ja, ik vond het prettig, maar er zijn zat nabestaanden die dat niet wilden. En misschien zelfs dachten van, heb je hem weer op tv? Maar ik wilde mijn verhaal vertellen. Ik wilde over Elzemiek vertellen. Wie dat was en waarom, wat ze deed. Ja. Wat voor plannen ze had. En als iemand dan weer vraagt, kan je vertellen? Ja hoor, ook 5 jaar terug of afgelopen jaar nog. Het is onwijs zwaar wat er gebeurt, maar het geeft wel heel veel nieuwe verbintenissen. Ja. Zijn er voor jou meer dingen waar je eigenlijk best wel mooi op terugkijkt? Wat er de afgelopen 8 jaar gebeurd is? Ja, eigenlijk heel veel. En dat is het gekke. Maar dit had nooit moeten gebeuren. Nee. Je hebt enorm ben in het verdriet gestort. En daarna hebben wij het voordeel dat we heel veel contacten daaraan overgehouden hebben. Nou, jij hebt niet een massa overledenen te maken. Je hebt maar met 1 te maken. Maar je hebt wel met allerlei mensen daar omheen te maken. Dus dat wordt anders. Maar dan zal je ook zien dat daar rare of nieuwe contacten en mooie contacten uit voortkomen. Zeker. Ja, heel veel. Dus daar probeer ik ook wel de focus op te leggen. Omdat het te mooi is om mijn ogen voor te sluiten, zeg maar. En dat is bij jullie nog heel, heel vers hoor, want dat is nou 2 maanden terug, denk ik. Ja. Dus het is nog heel kort geleden. En weet jij nog hoe je je voelde toen je het nieuws hoorde? Ja, ik was volledig niet eens boos, maar wel verbaasd. Dat kan toch niet waar zijn? Ik had 's morgens al met haar contact gehad dat ze om 12 uur zouden vliegen. En toen kwamen de eerste berichten. Dus, ja. En dan is je, ja, je kan nog wel staan, maar je bodem onder de grond is eigenlijk weg. Zeg maar, ik merk dat ik heel erg het gevoel heb dat ik mezelf opnieuw moet leren kennen. Omdat er allemaal dingen in mij veranderd zijn. Dus ik merk dat ik, ja, ik noem het maar verzuurd. Maar dat ik echt in mijn hoofd tegen onbekende mensen gewoon best wel onaardig ben. Of dat ik weinig kan hebben, dat ik snel overprikkeld ben. Dat herken ik ook wel een beetje. Ik ben ook normaal, dat heeft mijn dochter van mij, van kijk even de kat uit de boom. Mm-hmm. Maar dat ik, dat mensen van mij schrikken, van nu? Ja. Wat ben jij nou? Ik ging laatst naar een festival en dan ben ik echt 3 uur moet ik gewoon een beetje, ben ik schichtig om me heen aan het kijken en ben ik helemaal niet op mijn gemak. Terwijl normaal vond ik het allerleukste wat er was en maakte ik 50 vrienden op zo'n dag. Ik denk dat komt wel weer terug. Je karakter gaat niet veranderen. Okay. Maar je zal wel even wat scherpe kantjes hier en daar soms merken. Voor die irritatie, dat herken ik ook wel. Nou, dat had ik normaal nooit. Nee. Maar. En zijn er verder tastbare dingen die je hebt om steun uit te halen? Of... Ja, ik heb allerlei, noem het maar dingetjes. Ik heb haar ring natuurlijk terug gehad. Die heb je misschien gezien. Oh. De ring die Elzemiek om had. Zo heb ik allerlei dingetjes. We hebben een bankje in Oostenrijk. Daar heb ik een plakketje opgedaan waar zij altijd zat. Over die velden te kijken. Grappig, wij hebben ook een bankje bij de plek waar het gebeurd is. Ook met een gouden naamplaatje erop. Ja. We hebben daar zelf ook de eerste 3 weken, ik denk 4 uur per dag gezeten. En het is zo gek dat eigenlijk een plek waar iemand gegaan is, dat een mooie plek geworden is of zo. Ja. Ik merk nu dat ik
een beetje een angst hebt ontwikkeld voor dingen los moeten laten. Dus eerst hadden we heel veel bloemen daar staan. En toen dacht ik, oh, maar ooit moeten deze bloemen ook weer weg. Toen dacht ik, hoe kunnen we zorgen dat hier iets komt wat er altijd is? Het is gek hoeveel steun je dan toch hebt aan een bepaalde plek. Ik heb dat wel, maar ja. Dat heeft hier niet iedereen. Dus, en jij ook, als ik het zo hoor. Ja. Heel erg, ja. Zelfs. Ja. Dus dat is wel mooi. Er is geen niet één blauwdruk voor rouw. Dat heb ik, dat nee. komt geloof ik wel over uit mijn verhaal. Het is een beetje hak op de tak. Natuurlijk is er eerst ongeloof en onbegrip. Nou, gaat langzaam over in acceptatie en dan... Ja, dan een plek geven. Maar ja, dat is dat loopt soms door elkaar heen. Ja. En de boosheid komt soms misschien ook nog wel terug. Ja. En dat is soms zoeken. En uiteindelijk komen jullie er wel met steun van anderen. Van ja. Het clubje ook. Ja, ik merk gewoon vooral dat mensen verstijven als ze me zien. Dat ze denken van, moet ik er nou wel over beginnen? Want ja, misschien denkt ze er nu niet aan, maar als ik er niet over begin, lijkt het net alsof het me niet interesseert. Dus ik snap wel dat mensen die bepaalde struggle voelen ja. Als ze me tegenkomen. En vooral als het onverwachts is. Dus het is niet dat ik daar boos om ben, maar ik zou zo graag willen dat dat niet zo was. Want ik ben nog steeds Lieke en als jij erover wil beginnen, dan mag dat. Wil je er niet over beginnen, mag dat ook. Zeg maar, eigenlijk alles is prima. En als ik het erover wil hebben, dan begin ik er wel over. En eigenlijk zijn er weinig dingen die mensen fout kunnen doen, in mijn ogen. Ja, ik heb daar wel wat over te zeggen. Ik vond het juist fijn als ze het over mijn dochter hadden. Mm-hmm. Maar je merkt gewoon dat mensen dat niet meer doen. Want ze zijn bang dat ze mij pijn doen. Ja. En wel, dat ze de naam niet meer durft te... Ja. Dus ik deed dat bewust dan, in de hoop dat ze dat dan zagen. Maar dat zag ik dan wel eens ergens een tekst voorbij komen van... Ze is pas echt overleden als ze niet meer over daar gaat. Ja. Zou jij, zeg maar, tips hebben voor mensen die iemand in de omgeving hebben die aan het rouwen is? Alle mensen vinden het denk ik weer nog fijn, als die, zeker als die jongeren, als die gewoon genoemd worden. Ja. En dat gewoon bij normale gesprekjes zijn. Joh, wat Els en Miek deed dat ook een keer, hè? Lachen toen. Of dat deze toen stom. Nou, dat vind ik, jeetje. Ja, ze weten nog dat ze er is. Ze moeten niet bang zijn om die naam te noemen naar jou. Nee. Want omdat ze alleen maar bang zijn dat jij dan verdriet hebt. Ja, ja dat heb je. Het doet meer pijn als iemand niet meer genoemd wordt. Dat verdriet heb je, maar dat wordt juist aangewakkerd als je die naam nooit meer noemt. Ja. Dus noem die naam op de meest gekke momenten. Ja, thanks Hans voor het gesprek. Jij ook. Graag gedaan. Dank je wel. Ik heb de afgelopen tijd veel bloemen gekregen van familie en vrienden. En daar heb ik heel veel steun en kracht uit gehaald. Maar ik merkte dat ik ook wel een beetje in paniek raakte van het idee dat ze ook weer gaan verwelken. En in het gesprek met Hans kwam naar voren dat hij heel veel steun haalt uit tastbare dingen. Omdat ja, de dood gewoon iets heel ontastbaars is. Dus hij heeft herinneringen van zijn dochter in iets fysieks, in iets tastbaars. En zo kwam ik bij Ariati terecht. Zij maakt kunst van bloemen om eigenlijk voor mij de steun te vereeuwigen in een kunstwerk. Dus ik ben benieuwd wat ze voor me gaat maken. Oh, wow. Wat is dit dan voor kunstwerk? Ja, dit is Their Name is Evan. Dat is een installatie die ik heb gemaakt samen met mijn vriendin voor Gay Pride. Dat heeft in het Volkshotel gestaan. Oh, wat cool. En de schilderijen. En de daar schilderij. Kom ik voor natuurlijk. Daar kom jij voor, ja. Wauw. Het is wel echt heel erg mooi wat je maakt. Hoe ben je er überhaupt opgekomen dat dit een ding is? Dat dit kan? Dat het kan, überhaupt. Dat het kan. Nou ja, dat is ook wel een zwaar verhaal eigenlijk. Ik ben hier nu 6 jaar mee bezig. En 7 jaar geleden was ik echt een soort van verloren en wist ik niet zo goed wat ik moest met mijn leven en totale depressie. En toen heb ik besloten om 1 jaar lang niks te gaan doen en echt een soort van reset te geven aan mezelf. Ik ben toen heel veel gaan hardlopen in de natuur en toen zag ik eigenlijk, de natuur is eigenlijk heel mooi en de bloemetjes en bla bla bla. En dat gevoel, dat probeerde ik mee naar binnen te nemen, want binnen was het allemaal weer anders. Uiteindelijk ben ik gewoon random gaan plukken en drogen en heb ik die positiviteit meegenomen naar huis. En zo is het ontstaan. Ik heb jou benaderd omdat ik merkte dat ik een beetje een angst had voor
het loslaten. Ik had bloemen gekregen van mensen en dat was een hele grote steun voor mij. Maar ik besefte ook, het verwelkt, het gaat weer weg. En ik merkte dat dat een beetje paniek met zich meebracht. En toen vertelde ik dat tegen iemand en die vertelde over jou. En toen dacht ik, wauw, dit is echt precies wat ik nodig heb. Yeah. Is het bij jou ook vanuit zoiets ontstaan dat je iets wil houden? Ja, zeker. Dat is ook het positieve, weet je wel. Dat wil je vasthouden, het mooie. En dat is ook iets wat ik in elk werk wil laten terugkomen. Dat je ernaar kijkt en dat het iets geeft, ook al is het misschien verdrietig. Ja. Maar dat je er wel iets van een mooie belevenis, weet je, aan hebt. Ja, mooi. Ik ben heel erg benieuwd wat je voor me gaat maken. Ik ben in ieder geval heel erg dankbaar dat je het gaat maken. Dat ik iets heb voor altijd. Ja. Ik was net bij Hans en die was zijn dochter verloren en die vertelde ook dat hij heeft heel veel tastbare dingetjes. Het is zeg maar, de dood is zo niet tastbaar, mm-mm, dat je het wil vertalen naar iets wat je kan zien, wat je kan voelen. Bij je kan houden, ja, ook. Ja. Waar je een kaarsje neer kan zetten. Ja, zeker. Dus jouw werk geeft mij heel veel steun. Dat hoop ik, ja. Zeker. Ja. Dus dat is heel mooi dat je dat doet. Cool. Ik heb net de bloemkunst ontvangen van Hariati. En dit is hem geworden. De lijst heeft ze expres gekozen omdat je dit heel veel ziet op Bali. En ze heeft er rekening mee gehouden dat Luc en ik samen op Bali zijn geweest. En vandaar ook zoveel kleur in het boeket. Ik ga hem hier hangen. Recht wel. Ik ben er blij mee. Ik ben heel blij dat voor mij de symbolische steun nu is vereeuwigd in een heel mooi schilderij. Ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken. En mocht je zelf ook te maken hebben met rouw, dan hoop ik dat je wat aan deze aflevering hebt gehad. Tot de volgende keer. Bye.